volley komt weer naar Curaçao. Op zondag 7 december 2025 strijden voetballegendes zoals Wesley Sneijder, Kevin Strootman en Maarten Stekelenburg om de felbegeerde titel op het strand van Papagayo Yantil Beach. Kom je ook? Toegang is gratis, dus zorg dat je erbij bent en ervaar voetbal, strand en energie op zijn best bij Papagayo Beach Resort. Tot zondag! Nou, goedemorgen allemaal. Welkom al bij onze mooie persconferentie voor de Live After Football in Curaçao 2025. Ik ben hier Jawar Willisberg, ik ben de event manager van Papagayo Beach Resort. En het is hartelijk welkom om jullie bij ons hier te hebben voor vandaag. We zijn echt vereerd dat Live After Football voor het derde jaar al met ons deze evenement doen. Het is de derde jaar dat we met elkaar samenwerken. En het is ook heel mooi dat we dit kunnen doen voor het eiland en ook voor de komende jaren voor meer evenementen op het eiland voor de Live After Football in Curaçao. Nou, namens Papagayo wil ik ook alle de spelers, de sponsors, de staff, de partners en ook natuurlijk de pers bedanken voor jullie constante steun. En we zijn ook trots dat Papagayo voor jullie de core kunnen zijn voor deze fantastische evenement die we gaan doen deze zondag bij onze Beach Club. Once again, ik ben hier en ik ga jullie even voorstellen aan onze oprichter van de Live After Football event en ook de organisator van het evenement die we hebben deze zondag, Mr. Reggie Blinker. En ook een van onze spelers, Mr. Jermaine Lens, die voor Nederland heel veel heeft gespeeld. En ook een grote toernooi heeft gedaan, onder andere de WK van 2014. Ik ga eerst de persconferentie een beetje begeleiden voor jullie. Dan gaan we de pers de kans geven om vragen te kunnen stellen. Maar ik ga eerst de vraag aan Mr. Reggie. Mr. Reggie, wat maakt de sportieve zijde van de editie van dit jaar uniek en vergeleken met de voorgaande jaren? Met de microfoon? Ja. Goedemorgen, bon dia. Wat het uniek maakt, ik denk dat het niet uniek is ten opzichte van de voorgaande jaren. We hebben elk jaar met grote spelers en met grote namen hier het toernooi gehad. En ook dit jaar komen er weer veel grote namen. En wat uniek is aan de sport is dat het een combinatie is van techniek, tactiek, positie. En je kan je niet verbergen als speler. De spelers hebben allemaal heel veel kwaliteit. En ik denk dat het daarom ook een groot spektakel gaat worden. Omdat het spel vergt gewoon heel veel kwaliteit en inzicht. En dat gaan we allemaal zien op zondag. 7 december. Oké, bedankt. Gaat het echt weer nog wel een dag zijn op deze zondag 7 december. Het begint om 11 uur 's ochtends. En het is ook wel gratis voor het publiek, dus iedereen kan komen. Dus kom met mama, papa, de hele familie, gaat het leuke zondag zijn bij onze Beach Club. Ik ga de volgende vraag stellen aan meneer Lens. We willen ook weten welke andere spelers erbij komen voor deze evenement. En ook even je kans ook laten weten hoe het evenement meer gegroeid is voor deze derde jaar. Goedemorgen, ik ben Jermaine Lens. Ik heb gelukkig ook mezelf. Ik ben blij dat ik 3 jaar geleden ook mee kunnen doen aan dit toernooi. En nu ben ik dus weer uitgenodigd. En er zijn wederom heel veel mooie spelers, grote namen zoals Reggie al gezegd, die gaan meedoen aan dit toernooi. Waaronder, volgens mij is het net in het filmpje al genoemd, Wesley Sneijder, Maarten Stekelenburg en Kevin Strootman. Maar ook niet vergeten Orlando Enelaar, Gregory van der Wiel, en Schaken die nu al hier zijn. Ik weet alleen dat het verschil met toen ik hier een aantal jaar geleden was, is dat er toen 6 teams waren en dat zijn er nu 4. Dus het toernooi is iets verkleind, maar daardoor ook wat spannender. Omdat je eigenlijk meteen in een race komt dat je eigenlijk niet mag verliezen. Dus er ligt wat meer druk op die wedstrijden en dan zijn wij als oude voetballers zijn we dat een beetje kwijt, maar misschien krijgen we het nu weer terug en gaat het weer borrelen om te winnen dit toernooi. Dus dat is voor mij een groot verschil. En meneer Reggie, welke nieuwe partners of initiatieven kunnen we verwelkomen dit jaar die de evenement groter maakt voor het derde jaar? De partners die we hebben zijn een aantal zijn hetzelfde als de voorgaande jaren.
Dus natuurlijk Papagayo Beach hier voor de locatie. We hebben Corendon die ons hier netjes heen heeft gevlogen. Daarnaast hebben we een aantal nieuwe partners ook. Ook eSIM. Ik kan me herinneren als ik hier kom, moet ik altijd even een simkaartje op het vliegveld even omwisselen. Dat hopen zij te veranderen door het nu digitaal te doen. Dus een digitale eSIM. Daarnaast hebben we Robai als kledingsponsor. En ik denk dat de partners ook allemaal organisch verwerkt kunnen worden in hetgeen wat we hier gaan doen. Het is niet alleen een live event, het is ook een tv-productie voor ESPN. En dat is zeker een nieuwe, unieke beleving voor ons. En dat maakt het ook leuk. Die gaan het ook pushen, die gaan het ook mooi uitzenden vlak voor het WK. Naast het live event gaan we dus voor de tv-productie ook goede human interest interviews houden met de spelers, waardoor je een volwaardige productie krijgt en wat straks richting het WK uitgezonden gaat worden. Waardoor we mooi in het momentum zitten van het historische moment wat hier is geweest. De hele wereld heeft gezien, Curaçao heeft zich gekwalificeerd en voor ons is dat een mooi moment om voor te proberen. Dankjewel, Mr. Reggie. En voor meneer Nijs. Voor degenen die niet weten wat voetvolley is, want veel mensen weten wel wat voetbal is, maar voetvolley vragen ze wel van wat is dat? Weet je een klein beetje? Kunt u een klein beetje met het uitleggen wat ze kunnen verwachten op zondag? Nou, ik ben geen specialist in het voetvolley, maar ik heb het dus wel al een keer gedaan. Mijn beleving is dat heel anders dan op het voetbalveld staan. Je staat in het zand, waar je hele korte bewegingen moet maken. Op het voetbalveld heb je met een lange afstand te maken en hier heb je met een kortere afstand te maken. Waardoor het moeilijker is om een bal met een bepaalde techniek over het net heen te krijgen. En op het voetbalveld kan je een lange bal geven, heb je meer ruimte voor jezelf. Heb je ook meerdere medespelers waar je naar kan toe spelen. En hier doe je het eigenlijk met z'n tweeën. Dus wat dat betreft is het net even iets anders invullen. Maar zoals ik het heb ervaren is het heel zwaar. Omdat nogmaals je doet op het zand en dat zijn we niet gewend. We spelen normaal gewoon op het gras. Maar ja, hier gebruik je heel veel je borst, je bovenbenen en je knie kan je ook gebruiken. En het is zaak dat je de bal niet probeert zo hard mogelijk over de nek heen te krijgen, maar gewoon zo goed mogelijk over de nek heen te krijgen. En zo je punten te maken. Oké, en ook meneer Reggie, we willen ook weten waarom derde jaar Curaçao? Waarom? Ja, waarom op Curaçao? Het eerste jaar dat we hier kwamen, voelden we het meteen al goed. Ik denk dat dit ook de perfecte setting is om dit te spelen. De spelers die vonden het ook erg prettig om hier te zijn. En ik kan me nog herinneren dat we hier op dezelfde plek zaten met de toenmalige minister Seintje. En minister Seintje gaf toen aan dat hij dit zo'n een succesvol event vond, dat hij zei dat we dit 3 jaar gaan doen. Dus daar waren we heel blij mee. En ja, nu kijken we eigenlijk, 3 jaar lijkt mij te weinig. Zeker met wat ik net zei, het moment van het voetbal nu, hier op Curaçao, denk ik dat we juist misschien niet alleen voetvolley, maar ook nog andere voetbalinitiatieven hier kunnen ontplooien, omdat dat een mooie gelegenheid is. En nogmaals, de setting hier is perfect om een mooie voetvolley toernooi te laten zien. Ja, prima. Oké, dankjewel. En ook als iedereen weet, hebben we ons voetbaltoernooiteam, de Blue Wave van Curaçao, die ook naar de World Cup gaat. En dus hoe kunnen we de World Cup van de Blue Wave vergelijken met de voetvolley en de light voetbal evenement? Sorry, nog een keer? Dus hoe kunnen we de World Cup die gaat gebeuren voor Blue Wave Curaçao vergelijken met de light voetbal evenement die we gaan doen? Ik weet niet of er een vergelijking is, er is wel een koppeling. En die koppeling is natuurlijk het voetbal wat we hier vieren. Maar ik denk dat het vooral ook voor de lokale jeugd hier en voor de talentontwikkeling belangrijk is dat ze
momenten krijgen om dat ze in aanraking en dichtbij grote spelers met WK-ervaring kunnen komen. En daarnaast denk ik dus ook dat er andere initiatieven voor de toekomst hier kunnen ontstaan. Want volgens mij is honkbal nog steeds de nummer 1 sport hier. Maar ik heb het gevoel dat het voetbal nu wel dichterbij komt. Oké, nou dankjewel Mr. Reggie, Mr. Lens, bedankt. We begonnen jullie even aan het gedeelte waar we vragen kunnen stellen van de pers. We kennen dat jullie gaan nog spreken en laten weten hoe welke medium jullie vandaan komen. En dan kunnen we dus de vragen van jullie beantwoorden. Ja, zeker. Nog één ding zeggen, ik zit hier met Johnny. We hebben ook nog 2 fantastische spelers achterin, Gregory van der Wiel en Ruben Schaken. Dus mochten jullie voor hun ook een vraag hebben, dan kan dat ook. Niet allemaal tegelijk. De spelers die hebben allemaal een groot toernooi meegemaakt. Een toernooi, EK en WK. Hoe kunnen jullie de jongens van Curaçao voor het eerst naar het WK gaan? Meegeven van hoe ziet zo'n WK eruit? Een WK of een toernooi eruit? Ik heb het WK van 2014 mogen spelen. Ja, eigenlijk kan je er niet op voorbereiden. Het is gewoon een van de grootste toernooien waar je kan meedoen. Als voetballer zijnde, je droomt als klein jongen, je droomt van de Eredivisie als je uit Nederland komt. Daarna van een andere competitie, de Premier League of de Bundesliga of noem het maar op. En uiteindelijk droom je ook om in het Nederlands zelf te komen. En ja, uiteindelijk op een eindtoernooi te spelen. Dat heb ik allemaal mogen meemaken. Maar ik heb me daar nooit echt op kunnen voorbereiden. Je leeft in een momentum, je gaat maar door, je gaat zo naar zo'n toernooi toe. Ik weet nog wel dat de eerste keer dat ik mocht gaan invallen, dat ik ging er van alles door mijn lichaam heen, spanningen, blijdschap, zenuwen. Ik had het allemaal net niet onder controle. Maar van het moment dat ik op het veld stapte, was alles ook weer weg. Dan ben je gewoon niet voetballen en dan vergeet je eigenlijk alles wat om je heen gebeurt. En dan ben je gewoon die jongen die het allemaal heeft gedaan tot op dat moment te komen. En dat wil ik eigenlijk Curaçao ook meegeven. Ga lekker opvangen, het toernooi spelen. Het is de eerste keer, geniet van het moment, maar als je op het veld staat, je hebt het bereikt tot aan dat punt. En laat dan ook gewoon zien wat je kan. En dat kunnen ze goed voetballen. Ja, ik wil daar nog even aan toevoegen. Ik heb zelf geen WK mogen meemaken. Maar ik denk dat wat we gezien hebben van Curaçao, de spelers, hoe zij dansen en feesten naar de training gaan, naar de wedstrijden gaan, dat moeten ze blijven doen. Dus ik denk dat ze vooral dicht bij hunzelf moeten blijven. Is er een vraag voor de man? Yes, Tom. Zie je ook in voetballen in de toekomst iets wat het voordeel van het eiland op dit moment? Ik denk dat het voetvolley is een onderdeel van het grote geheel. En het grote geheel is voor ons is voetbal. Het zijn allemaal voetbalmensen. En op die manier willen je kan op verschillende manieren het voetbal benaderen. Wij doen dat nu met voetvolley. Maar ik kan me ook voorstellen dat we in de toekomst iets met clinics gaan doen voor de jeugd. Of dat er hier een academy, dat hoeven wij niet per se te doen, maar dat er een academy komt om het voetbal veel meer te laten leven hier. Ik denk dat het eiland heeft hele grote honkbalsterren. En nu hebben wij vanuit Nederland mogen zien hoe het feest hier gevierd is. En we hebben ook wel meegekregen dat er is nog nooit zo'n groot feest gevierd hier. En dat is ook wat voetbal doet, dat is een magie. En die magie willen we meer tot leven wekken. Oké. Zullen we nog verder gaan? Oké, dan wil ik Mr. Reggie vragen om het publiek weer uit te nodigen voor het 7 december en wat ze allemaal kunnen verwachten voor deze fantastische evenement die we gaan doen. Ja, dus inderdaad, wij zeggen kom 7 december vanaf 11 uur naar Papagayo Beach. Het is gratis entree.
We willen veel mensen zien om de sfeer goed in beeld te brengen. En we zijn allemaal excited. Morgen komen alle andere spelers aan. Dan gaan we ook allerlei dingen voorbereiden. We gaan ook loten. De spelers zijn erg benieuwd met wie ze spelen. Niemand weet met wie die speelt. We gaan echt een loting doen wat bijna, wat mij betreft, groter is dan de WK-loting. Maar ik zou zeggen, kom allemaal naar Papagayo Beach, want het wordt echt een spektakel met grote namen die je van dichtbij kan beleven. Prima, nou namens alweer van Papagayo zijn we echt blij dat we dit voor het derde jaar kunnen doen. Dus de samenwerking voor het derde jaar. En dus voor ons eigenlijk voorrecht ook om de evenementen te ondersteunen en dan om te zien groeien zoals hoe het is voor dit jaar. We willen danken u allemaal voor hier met ons te zijn. En kom alsjeblieft langs 7 december. Een geweldige dag zijn met ons voor de Beach Club. En alweer, de entree is totaal gratis voor iedereen. Oké, dankjewel. En dan gaan we de dag. Safe France. Tot zondag. Tot zondag.